Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Lik je vingers is uitgebrand. Deze populaire snackbar, ja, het is een eettent, een hele luxe snackbar in Salinja, is vanochtend vroeg uitgebrand. De brandweer kreeg vanochtend een melding dat er brand was in Salinja. Daarop gingen eenheden van Steenrijk en Mundo Nobo naar de plek toe. Maar toen ze aankwamen waren de vlammen al heel erg hoog. Er werd alles aan gedaan om te blussen. Maar de brandweer kon niet voorkomen dat de grote vlammen dit horeca-etablissement volledig verwoesten. Zo heeft de brandweer tegen de Extra vanochtend gemeld. Wordt nog onderzocht hoe de brand heeft kunnen ontstaan. Vakbonden voeren druk op. Waar gaat het om? Nou, de vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen, en dan hebben we het over SAP, STRAF, NAPB, CITEC en APVO, hebben een aanmaning naar de ministerraad gestuurd en ook naar de gouverneur. Ze zeggen dat de overheid binnen 30 dagen moet voldoen aan hun betalingsverplichtingen. Het gaat om achterstallige betalingen en 3% achterstallige lump sum. De minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Ornelio Kit Martina, had eerder aangegeven dat een deel van die achterstallige betalingen in december vorig jaar zouden worden betaald. Dat is gebeurd. En de rest december van dit jaar. Ook wilde hij nog overleg voeren met de vakbonden, maar die willen daar niet op wachten en hebben nu gezegd dat er binnen 30 dagen betaald moet worden. Anders nemen ze juridische stappen tegen de overheid. Controleer overal op schimmels. Dat is meer nieuws vanuit de vakbonden. De voorzitter van de APVO, George Hernandez, heeft laten weten dat hij contact zal gaan nemen met de overheid om meer overheidsgebouwen te onderzoeken op schimmel. We hebben dat probleem natuurlijk in WTC gehad, waarin mensen van de ontvanger het werk hebben neergelegd vanwege onhygiënische arbeidsomstandigheden. Maar de vakbond SAP had eerder al aangegeven in een overleg dat er meer gebouwen op Curaçao last hebben van schimmel. George Hernandez van de APVO wil hier nu daadwerkelijk werk van maken en zal de overheid hiervoor benaderen. De online sector wil meepraten. Dat is een van de belangrijkste conclusies nadat gisteren vertegenwoordigers van de verschillende online goksectoren op Curaçao in het parlement aan het woord werden gelaten. Er was een briefing en tijdens die briefing heeft de Stichting Unie Trustkantoren flinke kritiek gegeven op minister Silvania van Financiën. Er zou te weinig contact zijn geweest. Er is geen goede samenwerking tussen het ministerie van Financiën, de centrale bank en de trustkantoren. En ze voelen zich daarmee achtergesteld. De online gaming sector voelt zich tot op heden niet meegeteld bij de samenstelling van de nieuwe wetgeving. De onzekerheid die zij voelen had volgens hen voorkomen kunnen worden als minister Silvania regelmatig overleg had gevoerd. Het is vandaag donderdag, morgen vrijdag geeft Silvania een nieuw uitleg over die online gokwet die heel veel mensen enthousiast maakt. Ook heel veel kritiek heeft het gekregen, maar het is vooral belangrijk dat Curaçao met een dergelijke nieuwe wet komt, dus daarover meer. Parlement naar Colombia. Het is een opvallend verhaal, maar er zijn parlementsleden op Curaçao uitgenodigd om naar Colombia te komen en daar tussen 4 en 9 maart verschillende informatie op te doen over woningen, woningbouw in Bogota, in Barranquilla. En voor sommige parlementariërs is dit het schoolvoorbeeld van een snoepreisje. Er is eerder natuurlijk gesproken over parlementariërs die te pas en te onpas naar het buitenland gaan. Dit zou volgens sommigen een snoepreisje zijn, maar aan de andere kant zijn er ook heel veel parlementariërs die zeggen dat het goed is van Curaçao als daarnaar wordt gekeken en ook meer wordt te weten gekomen over de woningbouw in Colombia. De parlementariërs die nu meegaan op de lijst zijn Junior Carolina, Francis Laurens en Ramon Jung, allen van MFK. Sheldry Osepa van de PNP, Miguelangelo Martinez van de KEM en Renox Kalmes van Trabao pa Curaçao. Opnieuw arrestatie in ontvoeringszaak. Het is de 7e persoon al die is aangehouden in verband met de ontvoering van een ondernemer op 10 januari van dit jaar. Gisteren is een 21-jarige Curaçaoenaar op zijn werk bij RIF aangehouden. Daarna vond er een huiszoeking plaats in de Heerlenstraat. Er zijn verschillende spullen in beslag genomen. De man zit vast, net als die andere mensen die hiervoor gearresteerd zijn. 5 personen op Curaçao, 1 in Nederland.
En de zaak is nog verder in onderzoek en de politie sluit meer arrestaties niet uit. Dan heeft UNESCO prijzen uitgedeeld. Dat vond gisteren plaats. UNESCO deed dat in het kader van de Dag van de Moedertaal. En daarvoor zijn mensen in zowel de non-professionele als in de professionele categorie in de bloemetjes gezet. In de non-professionele categorie heeft de jongere Aline Abdul Baki de prijs ontvangen. En in de professionele categorie Merly Maria Concepción Ercilia. Deze prijsuitreiking vond plaats tijdens het evenement Papiamento Dictation 2024 aan de Universiteit van Curaçao. Er waren behalve Concepción Ercilia nog 2 mensen die speciaal in het zonnetje werden gezet en werden bedankt voor hun werk van de afgelopen jaren. En dan gaat het over Mercé Doran en ook Aline Abdul Baki. Nou, even kijken, dan heb ik dit behandeld en dan gaan we nu verder naar een break om daarna terug te komen met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na Curaçao. Por el año 2016, nós tínhamos planta de bloque mais grande de Curaçao, Hess Milk Station. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. We beginnen op Bonaire, want daar is veel reactie gekomen op een persconferentie van afgelopen vrijdag, waar gedeputeerde Clark Abrian inging op vragen waarom er nog steeds niets is gebeurd met de dragstrip. Volgens Abrian kan hij zeer kritisch zijn over het project. Het is een feit dat het vorige bestuurscollege geen enkel plan heeft gemaakt, nog geld gereserveerd om deze faciliteit te exploiteren. Abraham merkte ook op dat de toegezegde faciliteit, een dragstrip, nog steeds niet volledig is gerealiseerd. Er is beloofd om een dragstrip aan te leggen, maar uiteindelijk is het een platform geworden om op te viveren en dat is niet hetzelfde. Ook werd er gezegd dat er voor $400.000 een dragstrip kon worden aangelegd, maar daar kun je dat niet van betalen. Dus wat Abraham betreft moet er echt iets veranderen om Bonaire daadwerkelijk een racebaan te geven. Hij verwijt het vorige bestuurscollege verkeerd om te zijn gegaan met het geld en ook verkeerd zijn om te gaan met de plannen hiervoor. Omdat er veel mensen op Bonaire wel enthousiast voor het plan voor een dragstrip zijn. Aldus Abraham. Dan gaan we verder op Curaçao, want morgen begint de conferentie Lifestyle Medicine in Latin America en de Caribbean. En dat is opgezet, of tenminste de grote man daarachter is de bekende oncoloog Bob Pinedo. Die legt uit in het interview wat de achterliggende gedachte van deze conferentie is. Er komen heel veel mensen uit het buitenland, mensen die heel kundig zijn op het gebied van preventie. Zeg maar de toppers op hun vakgebied. En de achterliggende gedachte is om meer aandacht te geven aan preventie van ziekten, maar ook hoe je dat kunt bewerkstelligen in een land als Curaçao. Interessant, zegt Pinedo, en ook heel goed voor de bevolking zelf. Kijk naar de uitleg van oncoloog Bob Pinedo. We hebben ons hele leven, ik ben nu 50 jaar oncoloog. En mijn hele leven heb ik mensen met ziektes behandeld. En vaak helaas in de oncologie zie je de mensen overlijden aan uitzaaiingen. En daarom heb ik op Curaçao 15 jaar geleden de Fondation Prevention opgezet. Om te voorkomen om de ziektes op tijd te ontdekken. De kanker op tijd te ontdekken. Maar gaandeweg zag ik heel duidelijk dat het op Curaçao niet zozeer om kanker gaat, maar veel andere ziektes heel belangrijk zijn. Noem maar diabetes en
hartkwalen. Dat zijn hele belangrijke ziekten. Hoge bloeddruk is een groot probleem op Curaçao. Wij kunnen veel beter die ziektes voor zijn en vroeg ontdekken voordat je ziek bent en dan al behandelen. Voorkomen dat je zo ver komt, voorkomen dat je echt aan de insuline moet, voorkomen dat je aan tabletten voor je diabetes moet. Nee, begin heel vroeg, slank af. Overgewicht is een probleem van Curaçao en al deze streken. En om de nadruk daarop te leggen, heb ik het initiatief genomen om dit congres over preventie van ziektes op te zetten. En daartoe heb ik dus 45 buitenlanders uitgenodigd. En die komen en die zijn er om hier met elkaar te praten. Het is geen heel grote conferentie. Het gaat meer op een summit lijken waar de discussie centraal staat. Waar je veel met contact met elkaar hebt om te discussiëren hoe kan je het probleem het beste aanpakken. Hoe kan je de bevolking overtuigen dat we af moeten van dat overgewicht. Ja. Dat ons ziek maakt uiteindelijk. Hij geeft aan dat er veel interesse is op Curaçao. Veel huisartsen hebben aangegeven te willen komen, ook omdat ze punten hiervoor krijgen. Dat werd pas sinds kort geleden bekendgemaakt. Maar volgens hem is het goed als de huisartsen op Curaçao hun licht opsteken. Want nogmaals, het gaat echt niet om de minste internationale medisch deskundigen die naar Curaçao komen, aldus Pinedo. En dan gaan we naar Brazilië, want daar is de G20 begonnen. Een top van verschillende landen die zich uit hebben gelaten over veel internationale ontwikkelingen. Maar Brazilië bekritiseerde bij deze top de verlamming van de VN-veiligheidsraad over de oorlogen in Gaza en Oekraïne. Volgens hem toont dat aan dat de Verenigde Naties niet functioneren. Multilaterale instellingen zijn niet goed uitgerust om te gaan met de huidige uitdagingen, zoals aangetoond door de onaanvaardbare verlamming van de veiligheidsraad in de lopende conflicten. En daarbij gaat het om Gaza en Oekraïne. Dat zei de vertegenwoordiger van Brazilië. Er wordt verder nog meer gesproken de komende dagen. Maar in ieder geval heeft de landen laten weten, en Brazilië voorop, dat het multilateralisme in crisis verkeert. En daarbij gaat het vooral om de grote conflicten die momenteel in de wereld spelen. Nou, daarover wellicht ook meer. Wij zijn klaar met deze aflevering van Extra Journaal. Ik hoop dat u er morgen weer bent. Dan hebben we meer nieuws. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.